hele goede avond of een hele goede middag, kijkers. Het is maar net wanneer u kijkt natuurlijk. Vandaag ga ik weer gezellig een drankje proeven. Een drankje uit het Verre Oosten. Ja, ik weet, ik heb een drankje uit het Oosten geprobeerd. Maar we gaan nog verder. Ik heb een drankje uit Japan. Ik ben er niet mee geweest. Ik kom er ook niet vandaan. Nee, ik heb het gewoon in het midden van het land gekocht. Uit een toko. Ik zou het maar zeggen. Hoe weet ik het? Ken ik dan Japans? Nee, ze zijn zo vriendelijk geweest om het erop te zetten. Een Japans frisdrank. Aardbei. Je ziet het bijna aan de kleur al. En een lachende aardbei. En zelfs in het Engels. Strawberry flavor. De kleur is aardbeikleur, maar dat zegt niet altijd alles. Ik heb wel eens drankjes getest die absoluut niet naar de aardbeien smaakten, maar toch rood waren. Heel veel zinnen, zelfs heel veel waarschuwingszinnen. Om het kort te zeggen, het mag niet door kinderen geopend worden. Het is niet dat er alcohol in zit, nee, het is gewoon een hele rare verpakking met een kleine top en die kunnen ze wel eens inslikken. Ja, waarom? Hè? Vroeger stond het er nergens op. En nu ineens wel. Nou, er staat ook iets van hoe te openen. Ik ben een ouder iemand. Ik ben veilig. Dus ik hoop het ook te kunnen openen. Maar sommige kinderen weten het nog zelfs nog beter dan ik. Tja, hoe is mogelijk? Wel een heel leuk flesje. Heel apart. En dat trok mijn aandacht. Dat is niet eens de inhoud, maar het flesje zelf. Ik zie er een gezicht in. Ik weet niet wat u erin ziet. Een doodshoofd. Zou het dan zo link zijn? Ja, Japanners zijn nou eenmaal een raar volk. Je moet ook maar van de humor houden. Wat dat is de humor. Ik ga het flesje gewoon openen. Kijk, nou, dat is de top al. Die springt er al zo af. En ik begreep het al niet. Dit is dus de top, die springt er dus gewoon af. Met de folie mee. Ja, dat is leuk. Maar nu, toch weer de instructies kijken. Ach ja, het is wat, hè. Het is niet te geloven. Nou, dus hebben we hier wat verzonnen. Ik krijg het echt niet open. Dat is heel eigenaardig. Ik had het heel graag willen laten zien. Er zit zelfs een soort van kogel in. En daar moet het uitkomen, volgens mij. Maar ik zie niet hoe dat kan. Echt niet. Hey, want ik zet de camera gewoon even pauze en dan ga ik het even uitvinden. Dan ben ik straks weer bij je terug. Ja hoor, ik ben er weer. Het is me gelukt. Het was heel simpel. Deze dop had dus een functie. Je moest hem dus afbreken. En hierop plaatsen en indrukken. Dan gaat het kogeltje wat erin zit. Ja, ik snap niet wat de bedoeling van is, maar het is schijnbaar leuk. Het is wel grappig, toch? Dan heb je er dus een los kogeltje in je fles zitten. Vandaar ook de vele waarschuwingen. Ja, maar wat het verder doet, geen idee. Maar goed, ik ga me gewoon inschenken, want het duurde al lang genoeg. Oh, kijk zo. Dat is het dus. Nu sluit het dus af. Meer krijg je niet, met andere woorden. Nou, voor sommige mensen is het wel goed dat dit gebeurt. Zie je, ziet het kogeltje ook gelijk zitten?
wel grappig, dat moet ik eerlijk zeggen. Maar goed, hoe is de smaak? Kan ik hier nog wat uitkrijgen? Voor de veiligheid doe ik het toch eventjes uit het glas. Proost. Nou, ik moet zeggen, het is niet slecht. Maar ik snap die hele hijsa niet om dat hele geval. Maar het smaakt zeker naar aardbei. Niet te zoet, zeker niet. Eigenlijk best lekker. Ja, zeker weten. En best origineel ook wel, dat wel. Dit was Glaert & Jelles met een Japanse frisdrank dit keer. En de smaak was aardbei. Het merk? Geen idee. Ik wens u nog een hele fijne dag. Of anders een prettige avond. Dag.